De grote Sint-show komt naar Venray met een gloednieuwe show. Het wordt een groot feest met veel interactie, een spannend verhaal en de grootste hits zoals de Pieter Sinterklaas Move. Stress Piet probeert er een groot feest van te maken, maar helaas heeft meneer Kwaadvlieg daar niet zoveel zin in. Stress Piet raakt volledig in de stress, maar gelukkig heeft hij beeldcommunicatie met Party Piet Pablo en Love Piet. Samen met de kids in de zaal proberen ze alles op te lossen. Het stuk Dubbelop, uitgevoerd door toneelvereniging Crescendo uit IJsselstein en geschreven door Jon van Eert, is een avondvullende klucht en speelt zich af in een schoonheidskliniek. Er bestaan daar snode plannen om met een illegaal middel geschiedenis te gaan schrijven en wereldberoemd te worden, maar alles loopt anders. Alles bij elkaar een onwerkbare situatie die de avond voor de kijkers hilarisch zal maken. De grenzen tussen fantasie en realiteit worden opgezocht bij Another Kind of Blue. Choreograaf en maker David Middendorp, internationaal bekend van America's Got Talent, gaat op speelse wijze om met realiteit en onderzoekt de manier waarop technologie een steeds grotere rol lijkt te krijgen in de vorming hiervan. Laat je meenemen op een reis ongehinderd door tijd en zwaartekracht. Bij deze voorstelling wordt een gratis inleiding aangeboden. Kunst en Kitsch is een bijzonder en komisch toneelstuk dat door Jon van Eert speciaal is bewerkt voor de 2 topactrices Lis Snowink en Raymonde de Kuiper. Zij bieden een fenomenaal staaltje comedy acteren. De spannende samenstelling van actrices maakt deze uitdagende komedie met haar puntige teksten, onverwachte wendingen en dolkomische situaties een voorstelling die je niet mag missen. Gegarandeerd succes met Tim Fransen. Met toprecensies van de Telegraaf, de Volkskrant en het Algemeen Dagblad belooft de cabaretvoorstelling van Tim een succes te worden. Fransen neemt het publiek mee in een wonderenwereld die het meer dan waard is te betreden. In het kromme hout der mensheid maakt Tim de balans op. In welke staat verkeert onze menselijke beschaving? Tim Fransen voorziet je van alle antwoorden en misschien zelfs van een beetje hoop. Charlie Luske presents The Story of George Michael. In dit concert wordt het onstuimige leven van de Britse popzanger, liedjeschrijver en muziekproducent uiteengezet aan de hand van de hits en parels uit zijn Wham en solotijd. George Michael won 2 Grammys en verkocht meer dan 100 miljoen platen wereldwijd. Onder aanvoering van bassist Taylor Trent vertellen de muzikanten en vocalisten de anekdotes achter de muziek. Na sluitingstijd en na zonsondergang een bezoek brengen aan het Oorlogsmuseum Overloon, dat is dit najaar mogelijk tijdens het nieuwe evenement Museum in het Donker. Op 6 avonden in november kunnen bezoekers zich onder laten dompelen in het heroïsche verhaal van de nu 93-jarige Vincent J. Speranza, een Amerikaanse paratrooper van de 101e Airborne Division die tijdens de Tweede Wereldoorlog in actie kwam in de Ardennen en betrokken was bij de bevrijding van een concentratiekamp. Op het podium van dit prachtig theater vindt op 24 november de jubileumvoorstelling plaats van 100-jarige fanfare Sint Oda uit Merselo. We gaan groots uitpakken met fanfare, drumband, jeugdorkest, aangevuld met een combo en een grote zanggroep. We flitsen door 100 jaar geschiedenis en u zult muziek horen van klassiek tot pop, jazz en nog veel meer stijlen. Kortom, te veel om op te noemen. Dus kom allemaal kijken op 24 november om 8 uur in dit prachtig theater in Venray. En vier met ons het 100-jarig jubileum van fanfare Sint Oda.